Zolang nog steeds weg. Nog steeds weg voor de Tweede Kamer. Oh. Onze lijsttrekker en tevens een van mijn bazen. Collega's. Ja, en ook degene die mij wel heeft geïnspireerd om dit pad te kiezen en te kandideren. Oké. Ik hoor dat important is. Het is belangrijk om dat te horen. Waarom heb je haar geïnspireerd? Wat heb je in haar gezien? De eerste keer dat ik Isala sprak, zag ik al dat ze heel goed kon communiceren. Dus ze kan heel duidelijk een boodschap overbrengen. Ik merkte ook, ze heeft natuurlijk hele mooie opleidingen gedaan die haar in staat stellen om ook over onderwerpen gewoon hele mooie inzichten te delen. Dus ze heeft ook echt ideeën over wat beter kan. En het derde is dat ze ook al vrij snel in staat was om ons te overtuigen van andere standpunten. Ten aanzien van met name haar vakgebied. Dus zo iemand die anderen kan inspireren. En eigenlijk wat mij betreft de nieuwe generatie mensen die de samenleving heel goed begrijpen, weten wat er in de samenleving gebeurt. Ja. En in staat moeten zijn om hier dat in die Tweede Kamer ook over te brengen. Omdat we heel veel zien dat er hier in de Tweede Kamer veel gesproken wordt over die samenleving. Maar we echt mensen als Isauda nodig hebben die daar middenin staan. En die problemen goed kennen. En die daarmee mensen ook heel goed kunnen vertegenwoordigen. Ja. Natuurlijk, als ik jou hier heb, het programma het gaat over Isauda, maar ik kan het moment niet laten voorbij gaan. We zitten in een COVID. Hoe ziet u de huidige situatie? Jullie zijn nu toevallig aan het debatteren over de lockdown die daar aan komt. Hoe zie je dat? Nou, het is een ongelooflijk moeilijke situatie voor heel veel mensen. Heel veel ondernemers die zien dat hun onderneming, waar ze alles voor hebben opgegeven, dat die bijna failliet gaat. Ik denk dat het goed is dat de overheid steun geeft aan heel veel ondernemers met ongekende pakketten, met 150 miljard. Maar wat ik ook zie nu is dat mensen mentaal ook echt op zijn. Is dat mensen eigenlijk het licht aan het einde van de tunnel niet zien. En ik denk dat het goed is dat het kabinet in de afwegingen van de maatregelen ook altijd rekening houdt. Niet alleen met het medische, maar ook kijkt wat betekent dat dan voor de gezondheid van de hele bevolking. Wat betekent het voor mensen als ze zeg maar geen vrijheid meer hebben. Wij vinden dat heel belangrijk. En wij zeggen dus, zorg dat je goede maatregelen treft om het heel goed en serieus aan te pakken. Maar wees ook terughoudend met maatregelen die mensen enorm beperken. En waarvan we nu zien dat die ook op de lange termijn schadelijk zijn voor het hele volk. Ja. En er is nog een ander thema die ik graag een vraag erover wil stellen. Ja. Dat was het stikstofgebeuren. COVID heeft dat de hele discussie bijna weggehaald. Niemand praat meer over stikstof. Ja. Maar ik denk dat het is wel een belangrijk punt voor jullie. Zeker. Kijk, stikstof, dat is eigenlijk een langlopend probleem. Al een jaar of 10 had daar iets aan moeten worden gedaan. Dus het kabinet, de VVD, de PvdA, het CDA, die hebben dat laten liggen. En wat gebeurt er? Dat is ook als je thuis zit. Als je een probleem, wat zeg maar elke dag een klein beetje zwaarder wordt, niet een keer aanpakt, dan komt er een moment dat je heel hard moet ingrijpen. Dat is op zich jammer. Het is echt nalatigheid van dit kabinet. Je kan maar doorgaan. Ja, we gaan door. Dus het stikstofprobleem, dat heeft heel veel invloed op de woningen die we kunnen bouwen. Op hoe hard we kunnen rijden. We zien die hele symbolische maatregel terug naar 100. Ja, dat vinden wij echt onzin. Kijk, het kernprobleem zit hem erin, is dat het aantal boeren, wat zeg maar met dieren, met vee, de uitstoot van de stikstof, dat is daar het grootst. Dus ik vind dat we daar echt ook heel veel op moeten inzetten. Omdat dat namelijk het meeste bijdraagt aan het oplossen van dit probleem. Ik vind het heel slecht als we geen woningen kunnen bouwen, omdat we zien dat er 350.000 woningen tekort zijn. Dus wij vinden dat de stikstofcrisis er niet toe mag leiden dat mensen straks geen woning hebben, dat we daar dat probleem nog langer laten doorlopen. En nogmaals, het is belangrijk dat als we met elkaar een probleem constateren, is dat we het ook op tijd aanpakken. Niet wachten tot het bijna niet meer anders kan.
en dan enorm aan de noodrem moeten trekken. Laat dat in ieder geval een les zijn voor de toekomst. Oké. Ten slotte, waarom moeten de Antillianen op Isaura stemmen? Omdat Isaura een hele getalenteerde jonge vrouw is, die weet wat er in de samenleving leeft. Maar het is ook een vrouw die natuurlijk, ook in die gemeenschap, weet wat zich daar afspeelt. Hè. Het is iemand die herkenbaar is op die thema's. Zelf precies weet hoe het voelt om als vrouw van Curaçaose afkomst je weg te vinden in Nederland. Dat is niet makkelijk. En daar zitten regels die echt oneerlijk zijn. En ze kent natuurlijk ook de problemen van de Antilliaanse Nederlanders. En om die reden, dat vinden wij echt belangrijk, is dat de mensen die voor ons hier in de Kamer aan de slag gaan, dat dat mensen zijn die begrijpen wat er echt in die samenleving aan de hand is, welke problemen er leven en hoe je hier een bijdrage kunt leveren. Ja, en ik vind dat ze dat echt fantastisch doet. Het is een parel voor de toekomst. En ik ben ontzettend blij dat zij bereid is om voor DENK op plek 6 te staan. En te kijken hoe ze een bijdrage kan leveren aan een eerlijk en rechtvaardig Nederland. Ook voor de Antilliaanse Nederlanders. Hoeveel stemmen heeft ze nodig om zelfstandig gekozen te worden? Ik hoop dat ze er 10 miljoen haalt. Maar als ze er zelf zeg maar 17.000 haalt, dan is de kans heel groot dat ze ook in de Kamer komt. Oké. Hey, bedankt voor je tijd. Jullie zijn natuurlijk bezig. Ja. Wij gaan door met die zaken. We gaan het hebben over koninkrijksrelatie. Hadden we vanochtend ook over het stukje studenten wonen hier. Hoe het functioneert, het parlement op Curaçao, en vergeleken met hier. Dus we gaan het nog over een aantal dingen kletsen. Dan ga ik... Oké. Ja, dank jullie wel. Succes. Ja, oké. Isaura, sim, não sinto aqui nada, tranquilo. Não sale a câmera antigo, ok. Nós chegamos na boca de trabalho, em vista do movimento. Todo dia bota tem gebouw aqui não, todo dia bota bezig, die tem hoje maar meer op bureau, caminho bota sim todo dia. Dat doe je daar in op je mensen die toch bo raça, bo art, no to. Sim, wat ben je voor UNICEF aqui não? UNICEF is eigenlijk een vrouwenorganisatie. Denk meneer Frax, meneer Bamira, die maar staan toe in de handel. Dus in lang dat we die zenuwachtig zien. Pero echt, de denkfractie is heel open, heel behulpzaam. Het is super gezellig, heel sociaal. Dus ja, het is heel fijn om hier te werken. Echt heel fijn. Ok. Lei tem esse significado agora você que lá vai futuro aqui dentro você sentivo na casa ou assim de bom. Vamos ver aqui nos pontos na diminita. Como nós queremos assim para papel de ponto na nossa querer para hoje. Pero nossa mística é ponto de COVID hoje com o líder mais claro com a bomesta também da situação de COVID agora dentro. Como está indo sua só na direção da situação de COVID aqui na ja, medaille is situatie niet COVID, dus het is natuurlijk moeilijk. Hè? De maatregelen die genomen worden, de vraag is wat de gedachte daarachter zit. Maar in feite kan je daar best wel weinig aan doen. Wat natuurlijk wel zorgwekkend is dat er geen langtermijnperspectief geboden wordt. Dus niemand heeft het over het langtermijnperspectief voor jongeren, jongvolwassenen. Je ziet natuurlijk in een samenleving dat zelfs kinderen vaker met depressieve gedachten te maken hebben. Dat het niet goed gaat met de mentale gezondheid onder jongeren, studenten, jongvolwassenen. Natuurlijk al tekenen van armoede. Mensen verliezen hun baan. Nogmaals, de Antilliaanse gemeenschap staat al achteraan in de ruimte arbeidsmarkt. Dus zijn ook vaak de eerste die in sectoren werken die hun baan hebben verloren. Ja, wat doe je dan voor deze mensen? En daar wordt er geen aandacht aan gegeven. En dat vind ik heel kwalijk. Ook van dit kabinet, dat er alleen maar wordt gesproken over de maatregelen. Maar er wordt niet gesproken over een toekomstperspectief. Hè? Hoe vang je de mensen op die slachtoffer zijn van de genomen maatregelen, van een economie die stilstaat? Tudo agora nós próprios aves, menos bekijken we een palavra voor gelijkwaardigheid. Sim. Je dá uma palavra no movimento nacional que dá gelijkwaardigheid no movimento, igualdade. Sim, nós worden considerado parte da igualdade in reino holandês. Nou, wie dat keer. En ik denk dat op papier wel, hè, knopt zich altijd het gedachtegoed van één koninkrijk.
Maar ik denk in werkelijkheid niet. Een van de voorbeelden is bijvoorbeeld dat op Curaçao pas in midden februari wordt begonnen met de vaccinaties. Hier zijn ze al begonnen. Ander voorbeeld is bijvoorbeeld ons onderwijssysteem. Het feit dat wij niet, de geschiedenis van het Koninkrijk wordt niet benoemd in de Nederlandse geschiedenisboeken, die onze kinderen op Curaçao ook krijgen. Dus wij zijn niet te herkennen in het beeld wat in Nederland over Nederland wordt gecreëerd. En onze gemeenschappen zijn super onzichtbaar. Terwijl wij wel de enige gemeenschap zijn die al 300 jaar onderdeel zijn van het Nederlands Koninkrijk. Dus ik denk niet dat je op dit moment kan spreken over gelijkwaardigheid. Hoje nós também caímos na pergunta que o in Tweede Kamer, que colaboratie para chegar na gelijkwaardigheid die nog zin in reine Holland is. Ik denk dat dat een tweewerking is. Ik ben sowieso nu al bezig met sociale media om ook jongere Antillianen bewuster te maken, politiek bewuster te maken. Ook over hun eigen geschiedenis, de geschiedenis van het Koninkrijk en over hun stem. Tweede is natuurlijk representatie. Ik hoop dat mijn kandidaatstelling anderen motiveert om ook zich te kandideren of om een eigen politieke partij op te zetten. Zoals ik al zei, dus comunidad Doshingmin. Zie, Doshingmin. Naar Hollanda. Dat wil zeggen dat we onze eigen politieke partij op kunnen zetten en in de politieke arena kunnen komen bij wijze van. En door dingen te agenderen die onze gemeenschap aangaan via Commissie Koninkrijkse Relaties, via IPCO, maar ook gewoon via het ministerie van Onderwijs, via de Rijksministerraad, via studentenorganisaties, want het moet gewoon beter. Ja. Eu espero que quando são botar logo da essa na sombra e nota et manicos nós não tá consciente para nós não tá brinca nós tá luta para cambiar na acto que de wali fugo quanto mais você sabe 26 anos hoje não tem jovem de apenas 26 anos agora aqui tá só para nós ganhar uma apresentação em Tweede Kamer me que pedi você de coração para donar sustento vamos acordar que o Henry de bisnaam. Krijgt mevrouw de ruimte van Denk om specifieke Antilliaanse problematiek aan te pakken? Of wil Denk alleen stemmen van Antillianen, dus alleen lusten en niet lasten? Is dat hier hen je begonnen? Wat de mensen? Ja, ik denk dat Denk is een van de eerste partijen die bijvoorbeeld al in 2016 moties heeft ingediend om de kinderarmoede op de Besteilanden te bestrijden. In 2017 motie heeft ingediend om te investeren in het welzijn van alle burgers en om dat op het Europees niveau te krijgen. Zoals ik al zei, Toenahan die zit al 4 jaar in de Commissie Koninkrijksrelaties. Daar had hij ook niet hoeven te zitten, snap je? Het is wel dat ze bepaalde punten agenderen. En ook vanuit Rotterdam. Rotterdam is natuurlijk de hoofdstad van Denk. Daar zit de partijvereniging. En daar zijn er al verschillende sleutelfiguren in de Curaçaose gemeenschap naar ze toegekomen om ook te vragen of ze bijvoorbeeld in de gemeenteraad kunnen praten over de situatie van studenten. De fractie Denk Rotterdam die heeft het ook gedaan in de gemeenteraad. En ze hebben sowieso al heel vroeg aangegeven dat zij blij zijn met het feit dat ik me heb aangesloten bij Denk, omdat ze dus nu ook al iemand hebben die daadwerkelijk affiniteit heeft met de eilanden, in plaats van een passie hebben om de gelijkwaardigheid in onze gemeenschap gewoon recht te trekken. Oké. Nou, een reactie maar klopt, maar wij of een groot deel van de Antilliaanse gemeenschap is niet politiek nog stadsrechtelijk bewust, maar we stappen niet op. Velen zijn met iets anders, dat zie ik bij je, imagina, iets anders bezig. Bota connotatie para estimular, of nou, mijn punt eigenlijk, tijdens bewust, connotatie para estimular, nos zijn dan para vida mais bewust, e tá mais bezig com politica, e também in verdade é stadsrechtelijke bewustwording para a instituição aqui na Holanda. Então, je was ook al bij enfocar je budget op campagne op bewustwording, nos zijn dan. Ja, en ik vind nog met Nicole bijvoorbeeld, Nicole Isara, was dat al een poging. Wij vinden ook dat iedereen in de Antilliaanse gemeenschap daar zijn verantwoordelijkheid voor moet nemen. Dus ook ouders, weet je, zorg ervoor dat je kinderen bewust worden. Want zoals ik al zei, we zijn wel slachtoffer van de ongelijkheid in Nederland, maar zowel in het Koninkrijk. Ja. En dat is iets wat we
ook in onze eigen gemeenschap moeten bewerkstelligen. En dat gaat geen Nederlander voor ons doen. Isso é seguro. Anto já me espera que o coração nos toma essa aqui não tô compreender que nós temos quase não tá. Sim. Oké, tu pergunta mais aqui não. Waarin met verschil, waarin verschil met Simone, Sylvana Simone, met je rol binnen de partij. Waarin het verschil zit? Sim, eu mean, a diferença entre a Sylvana Simone en de partij. Ik meen, kiko daar outro, kiko abolasje outro de partido. Ik denk dat elk initiatief om de rechtsstaat van Nederland te verbeteren, moedig ik aan. En ik denk dat Sylvana dat nu op haar eigen manier doet. Ik denk dat het grote verschil is tussen Sylvana en ik, is dat het is gewoon een leeftijdsverschil. We komen uit hele verschillende omgevingen. Ik ben natuurlijk een product van Curaçao, van het Koninkrijk, maar ook gewoon van Zuidoost en Amsterdam. En ik heb een hele andere academische achtergrond. En ja, ik hoop dat mensen ook beseffen dat er meer zoals mij moeten komen. Er moeten meer donkere mensen de politieke arena in. Zodat we uit verschillende hoeken bergen kunnen verzetten. Ja, oké. Zoals ik was aan die maas perguntas que mandam para nós, tem nossa que da conversação já tomamos com Isaura, nossa hasi road trip ao voor de sukas naar Amsterdam, Corjevini, Den Haag, nossa canoa de Bacaya. Então, hoje nós assim tá tem gewoon de Tweede Kamer que nós conversar e finalizar nossa conversação para aula. Tem partido na que você bisa você. Essa aqui na portagem nós se não também está zeker então ele tem que lutar seguro para trás não formar um gabinete quizás. Então, eu pergunto da Bini, não, vamos lá para mim. Tem partido na bisa essa aqui na seguro para por match, né? Sim, sowieso Plura Partido naar die baan naar links. Dus eigenlijk de basis van linkse partij is altijd hetzelfde. De zorgstaat, meer uitkijken naar de sociaal-economisch zwakkeren, meer gelijkheid. Maar niet alle partijen die zetten zich daar ook daadwerkelijk voor in. Het is vaak op papier, dus PvdA, GroenLinks, denk direct heel veel op met GroenLinks. Partij van de Dieren, van Cote Arissen, dat is een eenmanspartij. Noem het maar op. Soms ook D66. De coördinator racisme en discriminatie was een samenwerking met D66, hebben we die motie gemaakt. Dus er is zeker wel een samenwerkingsverband bij links. Oké. Die meeste perguntas de Pina, último dia na que estava discussão com o Somi, de midas para a pergunta que me sora. Tem possibilidade de você pensar después da eleição que of nog wat aspiraten toen een functie executieve daarmee een ministerschap of het is nou al in de Tweede Kamer op focussen met je. Niet ja, zie ik weer ministerie tiki mas ervaring zie. Dus een tiki mas wijsheid, ervaring. En ik wil ook niet te snel gaan. Zo met mami rata meku si boa carreira trabalho de mais lier, de stage entre abo wanneer politica aan de samenleving is, dat weer die maas graan niet. Dus ze noemen het hier ook wel beroepspoliticoloog of beroepspoliticus. Als dat te snel gaat, dan ga ik heel ver van de samenleving afgaan, omdat de Tweede Kamer dan je realiteit wordt. Ja. En ik denk dat als je daadwerkelijk jezelf wilt inzetten voor de samenleving, dat je de band met de samenleving ook moet blijven opzoeken. En ik denk dat je als minister daar heel weinig ruimte voor hebt om ook terug te gaan naar je achterban en te vragen van hey, hoe gaat het nou? Wat signaleer je? Wat zijn de problemen? Waar loop je tegenaan? Of met jongeren te zitten en te kijken van oké, we zien dit probleem, hoe kunnen we dat agenderen? Wat voor moties kunnen we daarvoor indienen? Maar ik heb wel de ambitie om terug te gaan naar Curaçao en daar ook mijn bijdrage te doen. Dus ik blijf niet bij Nederland alleen. Oké, ook interessant. Voor mensen maar bisa bedoel dat we amijata. Dan wacht maar slow dus van met die nationale mensen die mira. Ik wil jullie bestaan aan mijn pone election aki. Meer voor de Sylvana. Was het dat de unieke en is voor we award. Tapa you die Curaçao. Ja, mas danke para esos things. Muita espera que nós realizar. Agora que nós temos uma oportunidade para botar nos meest militairen den governo Irlanda. En ik denk ook dat het voor
Nederlanders goed is om te zien, ook om te beseffen dat de Antilliaanse gemeenschap er is. En niet alleen een Antilliaanse gemeenschap, dat een ex-koninkrijksstudent, maar BV Korsal, dat ook zo'n persoon, zo'n jong persoon, de politieke arena inkomt. En ik denk dat het mensen ook gaat wakker schudden. Henry de Bissek, vindt u niet dat het eerst wat u moet voor zorgen dat wij als Antillianen onze verschillen naast ons moeten neerleggen en dat wij als een vuist in de toekomst moeten gaan opereren? Wij missen eenheid. Wat ben je zeggen? Ik denk niet dat we eenheid missen. Want op het moment dat er... ik zie het bijvoorbeeld bij feestdagen, bij Zeehoe of bij... dat er heel veel eenheid is. Hè? Op het moment dat op Curaçao iets gebeurt, hoor je de Antilliaanse gemeenschap in Nederland wel. Wat wel zo is dat we een hele passieve gemeenschap zijn. En ik denk ook dat omdat we nooit iemand hebben gezien van Antilliaanse afkomst in de politiek, behalve John Leerdam dan, dat iedereen dacht van, ja weet je, het maakt mij niet uit wie daar staat, het is voor mij niet relateerbaar en dat het niet zo. Pero mita quiere con nos tingo realizatie, con nos tingos mes hene na akina, nos tingos studenten na akina, aantal na mes de mudanza. En ik denk wel dat de Antilliaanse gemeenschap meer een vangnet moet gaan creëren voor de studenten die naar Curaçao komen. Pas nos misterios na. En ik hoop dat mensen ook beseffen van, ja weet je, er is nu een kans om meer representatie in de Tweede Kamer in te krijgen. Laat me gebruik maken van mijn stem om te stemmen op iemand van ons eiland. Je bepidt ook bisa ko van op de studenten aan. Met de speler ko manier voor je zakje kamer. Ja, met de kwart op jij passa. Que me cosquita in 2007, 2008 nee. Maar bitende ko no nos talaga estudiante aan die aya per me van op estudiante na kayeka paso. Nanti mas contacto met completamente contra de sei bom estudiante com um betaalde baan. Para por hanya e para mim passo por me que nas culturas aya largo para me quando por laga los aqui de Bolanda dus ik weet het mais importante. Niet dat keer kon ons mysterie een studievereniging die Antilles is gewoon echt weet je met alle autonome eilanden op alle eilanden in het Caribisch gebied en je daarin een mentorschap hebt of een buddy systeem. Weet je, die ook connecties hebben met Duo of de andere Duo voor huisvesting. Als je een organisatie hebt waarbij studenten op terug kunnen komen. Ook gewoon voor advies van hoe solliciteer ik, hoe zoek ik vacatures op, waar kan ik terecht voor stages. Weet je, welk netwerk kan ik aanschrijven. En dat ook mensen die afgestudeerd zijn ook terugkomen als een soort alumni. En dat je dan ook gekoppeld kan worden voor bepaald advies. Ja, maar passa de momento waar ik na mi ja, maar zo'n Atlanta zo'n dat je online les organisatie zo'n als die op studenten exemplar aqui da Holanda, Nisha, Shudi, Wafa, Rashid, Kionte tem pessoas Kionte na Corsou, Shudi na Corsou, Kionte hoop je terug en wie ze zien met die maar chegando mesmo por dentro programa quando são de jovem você conversar dia com Isaura na posnan nível de jovem na estudante para você por lá que você explicar que da você dolona como estudante e que da dolor de outro estudante anche também cabe de passa superior de estudio pero passini junto você tem draagvlak e compreender Kiko e de como este vota para Isaura é mais importante mesmo então quizás amigo de barba não que não te explica é vida na tei bom você o cara bonito na emoção comi da sítio op inteligente nisso que eu pergunto na scared be wafa que entra de coisa é tremendo anto Shudi o tá criando um overall view mais bonito mesmo de tudo coisa da política que é echt een entrevistado proximamente la gami wa mudata sinikinana algum reação com da hopi importante é senhor de kita bisa ko geschikt mijn stem zal je krijgen dank je was je dank geweest. Oké, aqui na nossa família, com minha recém sistema botim, dus essa aqui tá o tool o programa aumenta, então me espera com o coração essa aqui não queda assim também. Oké, dan zwak election. Je mentaliteit van denken is dat Antilliaans Nederlands of Turks, gezien dat de leider van een Turkse afkomst is, niks tegen is om te weten welke kant. Nou, als je me zegt dat election, je wordt meer in de Cuba.
eleccionados. Não estava tão pergunta para isso agora. Me que nós vamos avançar para o dia de hoje, nós temos mais ou menos 5 minutos para nós por nós vai em fase final. Mas quando eu ayer, não contato Nicole, Nicole te vou para uma pessoa. Sim, não é por volta assim, Eu vou voltar ainda de não. pessoa é na habilidade, é não. Dus eigenlijk die wat je zei nou daarna, voor registreren in Nederlandse vertegenwoordiging van bijvoorbeeld, voor de eenlang mis van, volgens mij heeft Curaçao 150.000 inwoners. Van de 150.000 inwoners zijn rond de 70.000, 80.000 mogelijke stemmers. Então, que vamos a realizar também, dus voor die Caribe, que nos vota. Tem hopi gente que está advocar para formar um partido de anti-Asmes, gebaseerd op de eilanden, die zich hier registreert om te stemmen, want ook binnen het Koninkrijk kunnen we ons stemrecht gebruiken. En als jij 80.000 stemmers hebt op de eilanden, dan zorg je er ook voor dat de Nederlandse politiek rekening gaat houden met wat er op de eilanden gebeurt. En ook dat stemrecht gebruiken we niet. En 80.000 zijn bij wijze van 5 voorkeurszetels. Dus we zouden er 5 mensen van Curaçao erin kunnen krijgen. Doe je dat in samenwerking met andere eilanden, nou, dan heb je wederom een hele politieke partij die ons zou kunnen vertegenwoordigen in de Nederlandse politieke arena. Oké. Eu de Amy que vai pedir rato, você na Curaçao atualmente botin nós claro eleição também. Sim. Então, a partir da minha cabeça, eu aqui ali para a lista do partido Kem, a lista do partido Kem aqui na posição essa que passa via da minha mente. E cabalheiro aqui Hubert Alberto número 22, Hubert, minha esposa, vou pedindo a votar para uma Curaçao proximamente. Vou também votar dia na Curaçao para Isaura. Hubert viu mais pedir sair no plano que Hubert por votar para Isaura proximamente. Que vem propaganda não pagar, o partido Kem também tem like de Isaura. Minhas coisas não sendo na Curaçao, por favor, você se usa o direito de voto. Nós mesmos também estamos na Curaçao aproximadamente, e depois aqui de coração, né, de estar duro, e não nem tu mediana que está duro para nós estar na Curaçao aproximadamente. Então, se esse caso, nós vamos com mais os papéis de que tópico aqui aí na Curaçao também, para assim ampliar nosso conhecimento de matéria, então estimular nosso voto na Curaçao. Na minha última pergunta que na Holanda, uma pessoa mais crítica na nossa plataforma, tanto partido krachtig die kon, dan denk ik vrouw actief bij expliquer le cabo pero me de bomba no será ko. Wat explica best mas die kon was corre para denk. Ten eerste omdat er een heel groot verschil is tussen daadwerkelijk staan voor inclusiviteit, acceptatie en gelijkwaardigheid en dat ook uitdragen. En als beleidsmedewerker zie ik dagelijks de andere moties van andere partijen. En valt het me op dat heel veel linkse partijen vooral doen aan symboolpolitiek. Dus iets zeggen en het niet daadwerkelijk doen. Net spelen symboolpolitiek, net wat dit. Symboolpolitiek. En omdat ik heel erg heb van we hebben afgelopen zomer het grootste protest meegemaakt in Nederland van de afgelopen jaren. BLM-protest. En de vraag is of de politiek dat heeft gehoord. En het antwoord is nee. Als je nu kijkt naar andere verkieslijsten van andere politieke partijen, dan zie je dat de diversiteit pas begint na de eerste 15 plekken. Nou, de vraag is hoeveel Annemaries en Piet en Jaap je nodig hebt op de eerste 15 plekken. Als je daadwerkelijk representatie en inclusiviteit belangrijk vindt. En wat mij stoort is het feit dat we al heel lang in de constructie zitten van het Nederlands Koninkrijk. Als andere politieke partijen daadwerkelijk het belangrijk vonden om Afro-Nederlanders in de politieke arena te krijgen, hadden ze dat al kunnen doen. Nogmaals, de PvdA, GroenLinks, D66 hebben allemaal best wel een grote Afro-Nederlandse achterban. Waaronder ook Antillianen. En die zien wij niet terug in de lijsten en die zien wij dus ook niet terug in de Tweede Kamer. Hoe komt dat? En als we dat echt wouden, hadden ze die mensen op de lijst kunnen zetten. VVD doet dat ook, die hebben altijd 33 zetels. Iedereen kent de eerste 5, niemand kent de rest op de lijst van de 28. En die komen erin omdat ze belangrijk zijn, omdat ze goede ambtenaren zijn of omdat ze een bepaalde regio presenteren. Dit had ook kunnen gebeuren met de Caribisch-Nederlandse politici en dat is niet gebeurd. En anno 2020 wordt het wel tijd dat wij inzien
dat we ons stemrecht moeten gaan gebruiken. En dat het tijd is voor representatie. Want het is ontzettend frustrerend dat er niemand van de eilanden of afkomstig uit de eilanden in de politieke arena zit in Nederland. Oké. Maar dank je mes voor de contributie. Langs de subdiba bewegingdenk.nl. Als een miljoen in de punten wordt dat een sibating. Promo materiaal met imaginamos in de traan. Dat je wist dat je naam wordt. Van een portaal se posso bewegingdenk.nl, wat me mais de solo, mas que tem comentário lá. Anto me te espera com nós ponhamos proximamente mais do mais tempo, pedir nos open a capa entrevistar. Of volg me via Facebook of Instagram para informação material. Seguro. Anto banda de adicional, me que volver pedir bostan para bom, nós está stance de bostan cooperação. Hoje que a meeting com batido só da bebê que as proximamente nós temos GoFundMe, você cooperar conosco, sostener nós, para nós porque dá assim mais e mais programa para você desfrutar de. Nós temos roupa de ação e a qualidade dos programas não há meio também tem um olho meio no telefone, que custa roupa positivo, então quando na pessoa, mas ali me casa 7:30, probeer olho meio no telefone na pessoa, para assim o programa busca isso hoje. Então nós estamos fazendo roupa nós estamos tratando tudo para nós ter outros mandos que na firmamento de lista, aqui dato, nós vamos ter com mais detalhes relacionados com a lista, lá no trabalho firmar aí na pessoa, vez, ou entregar vez aqui que me diz coração, danke por seu sustento, danke por sua cooperar e sim que cooperar conosco, danke a Isaura, e a confiança que ela tem de nós também. Sim, danke por esse sustento, sim, pues não é que então me quer pedir, por favor, sobre a mídia não está mencionando, você vai acercar Isaura, isso não que esse número é me. Mi meeste facilitar você seu número, mas facilitar diferente acaba seu número, me tem que você não contato com ele, bang entrevista, bang conversar com ele, para sim de mais plataforma, balde na ciudad de Força aqui na Holanda. Tem mais que grato. Tchau, tchau. Ayo.